Zout. Ja. Okay. De familie Roltrap uit Waanrode bewoog zich met een Vlaams lied op trap en lippen. We zeggen thuis, we hebben wel een trap, maar we hebben geen roltrap. Maar ik dacht er juist aan bij die familietrap. Ja. En ik zeg, daar zegt een persoon, de familietrap, dat is hier de familietrap van Waanrode, maar dat kan niet. Ik zeg, nee, dan is de familieroltrap. En ze hebben dat gehouden zo. Maar meneer de baron, maar meneer de baron, riep zo luid als hij kon, riep zo luid als hij kon, laat mijn dochter met rust, laat mijn dochter met rust. Want hier wordt niet gekust, want hier wordt niet gekust. Hoe groot is het repertoire nu, mevrouw Octavie Roltrap? Ah, wel ja, meneer, het zal zo'n 500 en al zijn, want bijna alle dagen komt papa Roltrap met liederen thuis van de fabriek. Dat schrijft hij onder zijn werk. Als hij een beetje gelegenheid heeft, schrijft hem liederen. Op de 500 zijn er voor de moment in zijn repertoire. Zeg, hoe zit dat met die repetities thuis? Hoe gaat dat eigenlijk? Misschien kan Octavie dat vertellen, of mevrouw Octavie. Ja, meneer, het is wel een beetje stilgevallen met dat ik ziek geworden ben. Maar dat is zeer plezant. Dan kwamen verschillende vreemde personen nog bij elkaar. We hebben al een groep gehad voor de familie Roltrap. Maar als nu de familie Roltrap repeteert, dan haalt vader zijn harmonica, Jos een gitaar, José een gitaar, onze kleine zit achter het rum, achter... Nou, je hebt toch kerst, je hebt alle instrumenten thuis. Wij hebben al die instrumenten en ik ben er natuurlijk voor lawaai te maken. Je kunt dat begrijpen. Maar als we dat beginnen gaan te zingen, dat is een eerste en een tweede stem. En dat valt nogal goed mee, ze doen goed hun best. En zo trekt Pedro, Pedro, een slechte manjo, Pedro, Pedro, hij zingt een liedje, Pedro, zoekt steeds een meisje, Pedro, zingt altijd eentje, die het veel toe lacht. Pedro, we treden meestal zondags op, zondags. Zo'n balhouden of iets, dat hebben we tot nu toe niet veel gedaan. Feestvergaderingen voor boeren, boerinnen, gilden, gepensioneerden, van alles zo, de bonden zo. Ik